Doet ik tracht de lach weer eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, daar doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Mist. Beer boeloe. Hey, beer boeloe. Sipke? Hey, Sipke! Wist nog Sipke? dat beer Boeloe juster in de mist op zee ging naar Sipke en dat het tegen dreig waard, want hij zeer geen hoorn veregen. Nee, het is een liedse brood. Dat? Dan maar roppen en hoop je dat de een de oor jaren zal. Sipke! Beer boeloe. Oeh. Oeh, beer boeloe. Joehoe! Sipke, waar bist du? Ik zie die net, Sipke. Ik en die, ik net, beer boeloe. Nou. Sipke had een kompas bij hem. Daarop kon de zien waar zijn wijnstiert en in welke richting er het rennen is. Zatterchen is het wat meer naar het noorden. Maar waar precies dat dan is, ja, ik weet het net zeker. Prottelt er bij hemzelf. Help, Sipke! Help! Jet er dan in een. Beer Boeloe, hij is in gevaar, Leeuw. Oh, maar waar komt dat lood nou bij? Roept Sipke uit. Wielster begint te draven. Maar waar ik hinnerint, hij zucht niet meer. En al heel dol beer Boeloe net. Wacht je. Daar wie het nevens mij dat ik hem het lijst op een jette. Maar nee, Waar net? hij rent van links naar rechts en oorsom. Beer Boeloe! Beer Boeloe! Oh, Dan jouwt er het op. ik ben hem kwijt. Ik ben hem kwijt en de waaiek. Oh, wat nou? Maar ineen loekt de mist op. Wat is alle griezigheid? Sipke zucht om binnen. Er zucht er een soort van holen. Het zal toch net zo wezen dat beer Boeloe. Oh jee. Wat ik stou ervan? Zou beer Boeloe in die holen van wezen? Moon, maar wesje. Oh. En vooral lekker sliepen.